Bus, bicycle. Vliegtuig, avion. Auto. Scooter. Barkabai. Bootboto. Ik kom je ophalen op mijn fiets, mita bini busca, boriba mi bicycle. Zit achterop, zien tapatras. We gaan even langs de supermarkt. Costa pasa bijna in supermercado. Ik heb zin in iets lekkers. Mi tingana pa comer algo sushi. Pak brood, Doritos, energie, drank en vlees. Koop aan Doritos, baby daddy, energie, hij carni. Vergeet de saus niet, no lubida is saus. Maar waar gaan we heen? Peru en dan ons daarbij. Laten we naar het park gaan, laganos bij park. We gaan barbecuen met z'n tweeën. Nos bij barbecue, junto, yeah. Dit is onze dag om te genieten. Esa quitanos dia pa disfrutar. Ik vind dit echt romantisch. Mi Tanya is aquí realmente romantico. Ik zou dit elke dag kunnen eten. Mi porco me coqui tour di asina.